Los. Een oproep dus voor de vrijheid van het woord. Een oproep om ons nooit meer de mond te laten snoeren en iedereen de vrijheid te gunnen in zijn meningen. Dus aan alle mensen de vrijheid in denken en spreken en leven. Gelukkig kunnen ze ons het denken niet afnemen, want ook in de gedachten kun je niet gevangen zetten. Dus in de gevangenis, het denken blijft altijd vrij. Maar het spreken zijn andere mensen die dat willen verbieden. Doe zoals je wil en leef zoals je wil. Maar gebruik geen geweld en sta niemand tegen het leven. Maar laat leven zoals ze willen leven. In een democratie, ook al is het misschien een schijndemocratie, mag je voor en tegen zijn. En het denken staat altijd vrij. Maar oproepen of overgaan tot moord, zoals bij Theo dat gedaan is, dat kan echt niet. Mogen we nooit goedkeuren. En ook van Pim Fortuyn. Dat kan niet en dat mag niet. Een mens heeft recht om mens te zijn met de mensenrechten. Overal ter wereld. Voor Theo kunnen we misschien niks meer doen. Maar we kunnen nog wel voor anderen iets doen. Zoals voor dat meisje Manela. Die omwille van dat ze een meisje is die naar school wil gaan, door de Taliban de mond is gesnoerd en ze hebben haar willen vermoorden. Gelukkig is het niet helemaal gelukt en knapt ze op in Engeland. Dan heb je in Rusland van die punkgroep die op het altaar sprong en riep van oh Maria, verlos ons van Poetin, verlos ons van Poetin, wij willen dat hij weg is. Dat moet kunnen geroepen worden. Zoals ik zeg, voor en tegen, voor iedereen. Niet alles wat ik goed vind, maar ook dingen die ik niet goed vind, moeten kunnen. Maar nooit moord of iemand de nek omdraaien of zoals bij Theo het mes in zijn buik steken. Dus dat wil ik dus zeggen. De vrijheid voor iedereen van ons. En kom ervoor op, want het is het hoogste goed dat de mens heeft. En het hoogste recht om vrij en op zijn manier gelukkig te zijn. En daarom zeg ik, leven de vrijheid van het woord. Amen. Wat was jouw naam, als ik vraag mag? Fabiola. Fabiola. Voorheen was hij oud-burgemeester van nachtburgemeester van Amsterdam. 3 jaar. Oké. Wauw, een hoogheid. Ja. Ja. Nou, dankjewel. Het was een hele mooie herdenking. Mensen zijn ook nog gekomen om wat neer te leggen, om wat foto's te maken. Dank iedereen en hopen dat we dat vrije woord in stand mogen houden. En volgend jaar weer. En volgend jaar alle aanwezig te zijn, ook op 6 mei en op 2 november mogen we nooit vergeten. En op het web kunnen jullie vinden onder www.herdenktheo van Gogh en anders www.beeld van Pim. Oké. En op Facebook is er ook een groep, weet ik, dat is Theo van Gogh in Memoriam. Ik zou zeggen, zoek het allemaal op, doe mee en kom langs. Bedankt.